Scootjeflits. Spektakel op Isselmaar bij de Lemmer Gjalt de Jong. Dus Gjalt die kreeg een geekhast in de holle. Hoe is het maar die Gjalt? Nou, nee, dat wie net een geek, dat wie de fakkeloert. Dat wie een die wie even van de Grietje Obers wie met de fakkeloert in het voordewiense rijk water even lanceert. Hup, plop in het water. En toen kwam Walter de Vries ik nog vrij op aanstoten. Dus toen werd dan natuurlijk een grop, een raas. Man overboord. Dus dan hebben we deze mannen snel even in de kraag vat en uit het wedstrijdveld bijlutsen. En dan hebben ze maar even weer ombracht. En de wien zakkert ze nou en dan er eens even een beetje uit. Dus er is wel van alles weggaan. Dus dan mis je over even door dit soort acties even hoe het veld erheen leidt. Maar dat hebben we natuurlijk zo vol mogelijk in de gaten houden. En dan doet Jelle wel even weer een onvolslagje. Misschien nog op vrouwtje Meijer. Maar ja, die leidt er nou een eind uit. Die had nou toch weer een beter slagje in de wien op. En dan liep het uiteindelijk de Immanuel om eens even wat beter te krijgen. Maar ja, dan maakt het Jelle zijn slag weer wat ouder naar de dikta. En dan komt hij weer bakboord aan en dan leidt Immanuel weer stuurboord. Maar vrouwtje Meijer leidt nog steeds op in.